Ik was bezig om het laankleer te krijgen voor de kjeln. En toen troffen we weer sporen aan. En we vonden wel een beetje aparte sporen. Wild. En dus neemt Hendrik Poppinga contact op met wolvenkenner André Donker. De foto die hij opstuurt van de aardruk maakt het Donker nieuwsgierig. Sporen al in het zand. Er zijn wel een paar dingen die me dan opvallen. Is dat je een lijn kunt trekken tussen de voorste kootjes en de onderste kootjes. Ja. En dat is op zich, dat zou kunnen duiden, maar één prent is dan te weinig, maar het zou kunnen duiden op een wolf of op een vos, maar bij een hond is dat anders. Nou, in zo'n omgeving, Natura 2000 gebied, veel bos, veel reeën, is het op zich wel interessant om dan eens even te gaan kijken. Het is dus eigenlijk een waarneming natrekken en niet meer dan dat. Het zou zomaar een plek kunnen zijn waar een wolf in ieder geval doorheen trekt en misschien wel zegt van nou, blijf hier eens even wat langer. En als je wat langer blijft, dan vind je uiteraard ook sporen en dan zou het ook mest kunnen zijn. Het probleem is dat er nog maar één aardruk is. Op basis van één footprint daar concludeer ik helemaal niks. Want dat is gewoon te weinig. Je hebt er eigenlijk een serie van nodig. En op basis van deze ene zeg ik van... Voor mij is een vossenpoot en door de zachte ondergrond als het ware een beetje opgerekt. Eén print is net genoeg. De man zie je nog even verder, maar vinden uiteindelijk geen oren bewijzen. Maar ik ben bang dat het hierbij blijft. Nog geen wolf hier in Beesterswaag. En eens is die meidieling enkel een opluchting van de boer. Ik ga je wel kjeln erin, dus ze moeten wel veiliger in kennen.